Vandaag doen we gewoon de andere Elite Trainer Box. Of course, waarom zou ik deze gewoon niet doen terwijl ik ze allebei heb gekocht en dan niet op YouTube zetten? Dat is echt domme strategie dat we niet toepassen natuurlijk, want wij zijn Big Brain Boys, YouTubers. We gaan er meteen in vliegen. Hopelijk zit er hier iets super nice in. Bijvoorbeeld Miriam. Als ik hem opkrijg. Wat zit erin? De Player's Guide, maar die hebben we al gezien bij de Scarlet version. Dus die leggen we aan de kant. En dan doen we het doosje toch mooi open. Oh, de damage counter. Nee, damage. De poison en burn counters vallen er al spontaan uit. De karton. Ja. Welke Elite Trainer Box komt er nu zonder karton? Oh, dit is echt de pinnacle. Dus, oh, aan de binnenkant zit trouwens een poster volgens. En een pakje. Oké. Nee, is dat niet bij deze? Ah nee, dat is enkel bij de Elite Trainer Box van de Pokémon Center Online. Als je die dan open doet, dan heb je een mooie poster van binnen. Maar wij zijn scrubs. We betalen 50 euro voor een gewone booster. Booster Elite Trainer Box met maar 9 pakjes helaas. Dan, de sleeves. Oh, dat was de code. Nee, die gaan we nog niet laten zien. We hebben de sleeves. Deze zijn echt super nice. Die ga ik misschien zelfs gebruiken. Goud en paars. Dan, een promo. Wacht. Ah nee, ik ben retarded. Een promo. Een mooie promo van Miraidon. Is deze ook zo gebogen als de andere? Nee, nice. Deze heeft de potentie om... Nee, dat is niet waar, want hier is 3 centimeter en hier is 0,5 centimeter. Dus dat is ook al een slechte promo. Maar, daarachter. De dividers. Deze zijn ook super cool. Goud, paars. Met paars en goud aan de andere kant. De dobbelstenen, exact hetzelfde als de Coraidon doos, behalve de dobbelsteen is paars. En we hebben Leaf Energies. Wauw, super nice. Dan, de pakjes die erin zitten. Zijn er natuurlijk 3, 6, 9. In die van de Pokémon Center Online krijg je er 11. Waarom? I do not know. Daar krijg je ook 2 promokaarten bij, daarmee dat ik dacht van, wat? Omdat ik de plastiek zag van de andere dingen, maar dat waren gewoon de energies. En dan staat er hier... Pokémon Center. Maar de pakjes. Zit er iets goeds in? Dat gaan we vandaag achterkomen. Pakje nummer 1. Een Coraidon. We hebben de code. We hebben de energy. Ik snap niet. Weet je altijd als ik mensen Pokémon kaarten zie opendoen, die doen dat altijd. De code eraf. En dan leggen die de energy van boven. Dat is dubbel werk. Je kunt die gewoon wegtrekken. Dat weet je toch ook. Je weet toch dat er een energy sowieso zit. Dus wat maakt dat uit? Dat is een extra... actie om die naar voren te brengen. Dat is tijdverlies. En we zijn natuurlijk speedrunning. We hebben de Palpat. We hebben Cacturn met de Kamehameha. We hebben Mezzagoza. Een Heracross. Een Toxel reverse. By the way, ik ga niet elke fucking reverse de prijs ervan opzoeken. Weet je hoe lang dat heeft geduurd? Dat ga ik echt niet meer doen. Daarachter een reverse. En daarachter een Hawlucha Holo. De Holo zal ik wel nog doen, want dat is het minste wat ik kan doen. Anders is deze maar een saaie video. Een Hawlucha reverse, ik wil reverse zeggen. Een Hawlucha Holo. De Gyarados Pack. Zit er iets goeds in? Hebben we meer geluk met deze booster? Ik zeg weer booster. Met deze Elite Trainer Box. Please. Please, God. Ik word gelovig. Als er iets goeds in zit. We hebben een Sharkaday. Die hebben we zelfs nog niet eens gezien. Een Sharkadet. Een Lechonky Boy. Een Starly op een tak. Een Tarantula. Een Darkspoon. Die zijn ass in uw gezicht gooit. Een Torkoal, een Scovillain die vuur en vlam staat. Een Sharkadet reverse. Zit er iets achters? Nee, een Survivor. Zit daar iets achter? Een Skeledirge. Hallo. Eén van deze dagen moeten we toch iets in de tweede slot van de reverse krijgen. Kan toch niet? Ik heb volgens mij echt al 30 pakjes open gedaan. En nog altijd, mijn enigste pool is nog altijd deze. Van de 30 pakjes die ik heb geopend, is dit nog altijd mijn enigste pool. Ik snap het echt niet. Ik ben echt vervloekt. We hebben de code. Zonder de QR-code deze keer. We hebben de Fire Energy. Smijt van de kant. Doen we gewoon zo. Een Flabébé. Mooi op een bloemetje. Een Toxel. Een Ralts in de stad. Een Growlithe. Een band. Wauw. Als je heel slechte kaarten krijgt, kun je dit gebruiken om je ergens aan op te hangen misschien. Een Drifblim, een Nestball, een Flabébé reverse. Good luck. De Danny reverse. En een Nihilape, holo.
Volgens mij ben ik echt een van de meest vervloekte personen op deze aarde. Ik heb mensen echt op een elite trainerbox echt 2 secret rares zien voelen al. En wat krijg ik? Dog shit. Hier een code. Nee. Een steel energy, wauw. Means nothing to me. We hebben de coole Magikarp, de hele coole Magikarp. Een van mijn lievelingskunsten in deze set. Een Magnemite, de Energy Switch. Een Varoom. Toxicity. Zo noemt die mens. Krakolar. Een Muk. Yo, er zit een Muk in de set. Yo, een Muk in de Swamp. Een Tarantula in de Bos, dat is een reverse. Ik zag het zelfs bijna niet. Een reverse, een Weasel reverse. En een Oinkeloon EX. Jawel. Het is gebeurd. De tweede pool in mijn leven. Ik ga hem ook meteen sleeven, want anders lijk ik weer op zo'n irritant joch dat geen respect heeft voor zijn kaarten. Ja, prachtig. Maar, is dat alles wat we eruit krijgen? Voorlopig zijn de 2 Elite Trainer Box on par. Het kan nog altijd zijn dat de paarse gewoon beter is, hoor. Het kan altijd. Een code. Een energy. En ik zie glimmende dingen van achter, maar dat kan ook gewoon de hollow zijn. Een Didani. Hadden we net geen andere Didani? Ik ben ze kwijt. Ik heb ze al misplaatst. Een Curlia. Een Switch. Fuecoco. Een Ultra Ball. Espatra, de grote emu. Een Arven. Vis? Dizzles was toch ook andere art in de vorige serie? Vorige video, denk ik. Dit is ook wel super cool, zo'n beetje trippy achtergrond. Daarachter! Een Zangoose, yo! Dat is ook een van mijn lievelings-Pokémon. En daarachter... Yo! Ja, een Arven Full Art trainer! Oké, de paars. Als jullie een Elite Trainerbox kopen, koop de paarse. De paarse is gewoon sowieso beter. Er zitten 100% guaranteed by sample text. Daar zitten minstens 2 goede kaarten in. In de rode, nee. Je krijgt maar 1 kaart. Een gewone EX. In de paarse, 2 kaarten. Minstens. Gegarandeerd. Door je boy. Sample text. Op je beeldscherm. Tuurlijk krijg jij een sleeve, Arvin. Tuurlijk. Rustig. Je wordt bewaard in plastiek, in een map, en dan ga je nooit meer het daglicht zien. Nooit meer daglicht, Arvin. Nooit meer. Yeah. Prachtig. We hebben gewoon nog 4 pakjes te gaan en alles is al beter. Super nice. Een beetje plaats maken op mijn battle station. We doen het pakje open, we scheuren het gewoon open. Het was een wilde man. We doen de code eraf. We doen de energy water. Drink maar water, guys. Water is important. Eraf. En dan hebben we een clowncher. Ook toevallig een water type. Een skidoo. Een Quaxly. Yo. Die hebben we ook nog niet gezien. De Quaxly, denk ik. Ofwel. Of zijn mijn hersenen gewoon aan het falen momenteel. Een Squovet. Die binnenkort verandert in een dikke eekhoorn. Een Florges. Een Greedent. Hier is de dikke eekhoorn zelfs. Een Vivillon. Vivillon, een vlinder. Een Kilowattrel reverse. Een Skidoo reverse. En daarachter de Klefki, de pink gay car keys. Maar als je je auto of je huis binnen wilt, houdt alle sleutels bij, hoor. Maak u geen zorgen. Goed, de pakjes gaan echt zo gemakkelijk open. Ik vind het echt, hoe dat ze het hebben gemaakt, echt 1000 keer beter dan al die andere sets. We hebben de code. We hebben de dark. Dat is een mysterieuze dark energy. Dan hebben we de potion. Heal 30 damage from one of your Pokémon. Dat is al meer als een spel. Weasel, ja. En de energy retrieval. Lechonk, fat fucking pig. We hebben de Flamigo. Een fortress. Een rocky helm, of course. De Growlithe, reverse. Daarachter een Shuppet met de spooky lamp. En erachter een Claw Hollow. God damn, het gaat snel. We hebben nog 2 pakjes te gaan. De 2 Legendary Boys. En aangezien het toch... Nee, wow, wacht. In de vorige heb ik ook een Japans pakje open gedaan. Dus dat gaan we nu ook gewoon doen. Hopelijk gaan ze gemakkelijker... Deze gaan moeilijker open dan de Engels, hoor. Deze zijn een stukje moeilijker. Excuseer, ga open. Dank u. We doen eentje naar de voorkant. Dan draaien we het om. We hebben Jacques. We hebben een Jacques.
We hebben een Skidoo. We hebben de Sharkadet. We hebben de Bruxish met de dikke lippen. En daarachter hebben we een gewone Dweezil. Helaas, een gewone Dweezil. En Japans maar 5 kaartjes. Dan, Koraidon. Ja, Miraidon moet als laatste. Hè. Het is de paarse Elite Trainer Box. Die moeten we dan wel als laatste doen. De Koraidon. Pak. We hebben een code. En dan draaien we die zo weg. Ah, wow. Voor ik begin, voor ik verder ga. Ik was deze code voor de hele Elite Trainer Box gewoon al vergeten. Alsjeblieft, degene die hem heeft, alsjeblieft. Dan, daarachter, een energy normaal gezien. Een fighting energy. Fighting slash ground. We hebben een slowpoke. Een slowpoke aan het chillen in het water. We hebben de Watrel. Een Zangoose met zijn klauwen uit zijn bol. Een Krogan die ook een beetje gaat vechten. Een Mabostief, heel kwaad. Een Oinkloon in een bos. Een Spiritomb in een winterlandschap. We hebben de Klauwitzer reverse. Oh, Wiglet! Wiglet! Ja! Is dit de eerste? Is dit de allereerste alt-art dat we krijgen? Een Wiglet. Oh, kijk die shine. Oh, ja. Oh, een Wiglet. Yo, en daar zit erachter nog iets. Nee, een Cyclozor. Finally. Een alt-art. We hebben de eerste ding gepoeld in de reverse slot. Oh, daar ben ik heel blij mee. Het is geen Miriam, maar hier ben ik heel blij mee. En dat is niet eens het laatste pakje. We hebben nog een pakje te gaan. Een Miraidon pack. Dude, imagine of hier nog iets in zit. Dan flip ik echt helemaal. Dan is echt de paarse 100% de winnaar. Dan raad ik iedereen aan om gewoon een paarse Elite Trainer Box te kopen. We hebben een energy. Dat is geen energy, dat was een code. Maakt niet uit. Hier, alsjeblieft. Dan hebben we wel de energy, de psychic energy. Dan hebben we een flittle. Aan het flittelen in het gras. Een Swiper, een Houndoor aan een Pokémon Center, Ktoddle, Toadscruel, Mousehold, The Household. We hebben een Vitality Band, een Cacturne, die de Kamehameha zo in uw gezicht doet, reverse. We hebben een Muk, reverse, en daarachter eindigen we met een Palmot. Dames en heren, bedankt voor het kijken. Dit was je boy Sample Text op je beeldscherm. Laat een like achter, subscribe gerust. En dan zie ik jullie in de volgende. Ciao.